3 maanden lang had een thinktank van 10 personen nagedacht over hoe de culturele haardstad naar Friesland te helpen. De plan binnen sammelen in de eerste onzet staan Bidboek, versie 1.0, zo niet ze kennen. De ambities binnen grut. Zij is er een idee om een luchtfoto te maken dat alle Friesen op stenen. En is de nagedacht over een bevolkingsruil met Malta. We hoeven niet de hele provincie natuurlijk en het hele land uit te wisselen. Maar je kunt wel denken aan bijvoorbeeld 8 gezinnen bijvoorbeeld. En waar de omroep bijvoorbeeld dat ook filmt. Zodat de rest van de provincie daar ook mee kan kijken en van kan leren. Maar hoe serieus moeten we al deze plannen nemen? Ik komt de schroers er zelfs kritisch op binnen. Net vernijend en Europees genoeg en nog te vol op het platteland jochten. Wij hebben binnen de tijd die we hebben gekregen zoveel mogelijk geprobeerd om te bewerkstelligen. Met zoveel mogelijk mensen gepraat. En we hebben een vrij uitgebreid programma neergezet. Dus ons werk is nu klaar. Maar het werk richting het Bidboek is nog niet klaar. Het definitieve Bidboek moet er in oktober lezen.